lachen. Dat je bij me bent, zijn weer een van die juwelen die ik steeds met jou wil delen. Dan geef je me parels. Allee, druk er binnen. Druk. Parels. Als je even naar me kijkt, geef je me parels. Als je mij je hand toereikt, voel ik me vrij. Het maakt me zo blij. Geef al je parels aan mij. Als je even naar me kijkt, geef je me als je mij je hand toereikt, voel ik me vrij. Het maakt me zo blij. Geef al je parels aan mij. Dat is toch fantastisch? Oh, wat tof. Oh, nu kind. al, doe nog. Je schiet spontaan uit je slipper vandaag. Mooie jaargekoten, hè? Ah, Karen lachen, joh. heerlijk. Het is de spanning, jongen. Ja. Ze doet het fantastisch, joh. Daar kun je trots op wezen. Hè, papi? Annelore, wat heb je op je linkerarm bovenaan? Een tatoeage. Laat me, is het een echte of komt hij uit een pakje kauwgom? Nee, dat is Het is een echte. En wat is het? een indiaantje. Schoon, hè? Niaantje. Het is niet serieus, een Indiaan. Het is speciaal. Ja. Ja. Je hebt een mooie, warme stem. Dank u wel. Je zingt met het grootste gemak. Dus wat dat betreft ben ik zeer positief verrast. Ja. Ik heb opgeschreven wauw. Dank u. Inderdaad, een heel mooie, aangename stem om naar te luisteren. Het is ook heel mooi om naar te kijken. Dus ik ben blij. Ik ben blij met jou. Dat is heel lief. Ik ben gewoon benieuwd hoe je het zou doen met een meer up-tempo liedje. Beetje dansen erbij. Dat kan die ook, hè? Ja, dat kan die ook. Heel goed. Nu was je af en toe aan het bewegen. En ging je een arm zwaaien, maar het was zo... Ja, moet ik nou zwaaien, moet ik nou niet zwaaien? Het was niet echt overtuigend. We gaan stemmen. Josje. Ik zeg ja. Ik zeg zeer overtuigend ja. Dank u. Annelore, je hebt nog 1 ja nodig. En de vraag is, komt die van Christel of niet? Ja, ik ben zo benieuwd. Ik wil jou echt nog iets horen zingen. Dus ja. Van mij krijg je ook een ja, dus jij bent...